Yvonne Spicht, alsof je nog niet genoeg bent gevallen dit seizoen, val je ook nog als je op het podium afkomt. Ja, inderdaad, het was een beetje glad, dus dat viel ik ook nog. Ja. Maar met de 200 helemaal blijven staan, dus het ging goed. Was het vermoeidheid? Ja, weet ik niet, het trappetje was glad. Vermoeidheid had heel makkelijk de oorzaak kunnen zijn, want je hebt een fantastische 200 kilometer gereden. Je hebt bijna 75 kilometer solo gereden en wil je op het laatst word je ingehaald. Kon je het geloven toen je Danielle Beckering langs zij zag komen? Ja, ik hoorde het al een paar keer achter me van het publiek. Van ja, ze komt eraan. En ja, je probeert alles op alles te zetten om die voorsprong te behouden. En ja, ik weet dat Danielle ook heel erg sterk is. En ja, dat het laatste moment voorbij komt, dat is gewoon heel zuur. Je had op een gegeven moment bijna 3 minuten voorsprong. Ga je dan denken van, dit wordt hem? Ja, kijk, je bent alleen, dus het is moeilijk zeggen. En je weet dat er heel veel sterke dames in het peloton zitten. En dus ja, ik ben gewoon aan gaan rijden voor wat ik waard ben. En in dat opzicht had ik nog niet meteen door van ja, dit wordt hem. En nou ja, dit werd hem dus ook niet. Je hebt er keihard voor gevochten. Geeft dat dan nog enige voldoening? Ja, ergens wel. En ja... Ik mag nog blij zijn inderdaad dat ik tweede was en niet dat het hele peloton er meteen achter zat. Ja, het is wel een beetje zuur moet ik zeggen hoor. Leer je er ook iets van? Want Danielle Beckering met al haar ervaring, die schat aardig in wat er gaat gebeuren. Ja, ergens kan je er misschien wel wat van leren, maar ik weet dat ik het moet hebben van alleen aankomen. En ik werd de hele wedstrijd, op het begin werd niet gereden. Ja, op een gegeven moment, ik denk nou, ik ga op kop rijden. Ja, toen waren we met z'n tweeën weg. Dus ja, dan probeer je het gewoon vol te houden. Maar ja, voor hetzelfde geld was het al gelukt. Dus in dat opzicht, ja, misschien volgende keer weer. Er komen nog mooie wedstrijden aan in Zweden. Ja, ik hoop het. En misschien nog in Nederland wat mooie wedstrijden. Zou mooi zijn.